Gemeenteraadsverkiezingen 2026. Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Dit uur. Ja, hebben we Hanan Baouchi voor ons zitten. Spreek ik het goed uit, Hanan? Pak de microfoon maar bij, hoor. Jazeker, Hanan Baouchi. Baouchi, oké. Kijk, dat is altijd wat lastig. Wie is de persoon achter Hanan? Geboren en getogen in Bergen op Zoom. Oké. In 2006 naar Hulst verhuisd. En sindsdien eigenlijk niet meer vertrokken, omdat het me eigenlijk wel heel goed bevalt. Uit wat voor nest kom je? Ik ben de jongste van 3 kinderen. Ik heb ouders die in de jaren 60 naar Nederland zijn in Nederland zijn komen wonen. Ja. In Bergen op Zoom ook. En goed, uit een warm nest. Een gastarbeidersnest. Echt hard werken. En, ik kom uit een nest waarin we geleerd hebben om te genieten van het leven. Maar ook wel gewoon serieus bezig te zijn met werk en studie. Ja. Hey, wat doe je in het dagelijks leven? Ja, wat doe ik niet? Ik ben ook moeder, dus er komen heel veel taken bij. Zeker. Ik ben ook werkzaam bij het OTB, Ondersteuningsteam Buitenland. Dus ik ondersteun gedupeerde ouders die naar het buitenland gevlucht zijn. En dat doe ik omdat ik zelf ook ervaringsdeskundige ben. Zelf gedupeerde ben geweest. En dus gedupeerd in de zin van? Van de toeslagenaffaire. Oké. Ja, dus dat staat dan dichtbij me. En toen ben ik het OTB tegengekomen. En ik zet me in voor de ouders die naar het buitenland hebben moeten vluchten. Ja. Dan is jouw intrinsieke motivatie vrij simpel. Ja, in principe wel, ja. Alleen er komt veel meer bij kijken dan de ouders die in Nederland zijn blijven wonen. Dus het is wel een hele interessante materie waarin ook heel veel politiek bij komt kijken. Valt onder het ministerie van Financiën. Wat is jouw persoonlijke motto in het leven, Hanan? Ik heb altijd gezegd, een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Ja, echt wel genieten van het leven, ondanks alles. Carpe diem. Ja. Pluk de dag. Ja. Waar sta jij precies voor? Zeker in verbinding blijven met elkaar. Daar sta ik voor. Op alle vlakken. We hebben heel veel verschillende hokjes en laagjes. En daar mis ik dus vaak wel die verbinding. Dus ik wil graag de bruggenbouwer zijn, de verbinder. Ja. En goed, in combinatie met mijn levenservaring, maar ook wie ik ben professioneel, vind ik dat wel interessant om dat niet te verliezen, niet uit het oog te verliezen. Want wij zitten vaak ofwel je hebt met regels te maken, dat is normaal. Zeker. Maar je hebt ook met beleid te maken. Ja. En daar zit ook een emotionele kant aan die soms niet bij elkaar past, maar dan als we een beetje moeite doen, lukt dat altijd wel. Ja. Dus in verbinding blijven vind ik heel belangrijk. Ja. Wat heb jij met je woonplaats? Het was eerst een haat-liefde verhouding. En toen ik in Hulst kwam wonen, ik zei altijd, ik sliep alleen maar in Hulst. Want ik werkte ik vertrok om 6 uur en dan kwam om 7 uur 's avonds weer thuis. Ja. In de weekenden deed ik mijn boodschappen en mijn huishouden en dat was het dan. En op een gegeven moment toen, in de periode van de toeslagenaffaire, toen heb ik pas echt Hulst leren kennen. De echte kennis gemaakt met, stichtingen, de gemeente, de mensen, de kinderen, de ouderen. Je gaat naar de sport, voetbal, zwemles. Zeker. Zeker. En daarna begon het echt aan me te groeien. Ja. En nu wil ik niet meer weg. Hoe ben jij de politiek ingerold en hoe ben jij terechtgekomen bij partij Groot-Hontenisse Hulst? Ik ben door Frank van Driessen gevraagd dat ik interesse had om mij bij de partij te voegen. Dat heb ik gedaan. Ja, door te kijken, oké, waar staan ze voor? Nou ja, goed, ik heb het gehad over verbinden. Blijven praten met de mensen, dichtbij de mensen blijven staan, inwoners. Ja, die uiten de wensen en die zeggen dus wat er nodig is. Dus dat vind ik heel belangrijk. Dus vandaar dat we dat... Is muziek belangrijk voor jou, Hanan? Ja, vind ik wel. Ja? Ja. Met momenten moet het even stil zijn. Maar dan muziek kan ik heel erg waarderen. En ik heb niet één specifieke smaak. Ik ga niet een richting op. Ik kan van heel veel verschillende soorten genieten. Een brede smaak. Ja. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja. Die brede smaak van jou, zien we die ook terug straks in de gemeenteraad? Dat denk ik wel. Ik denk dat ik... kort gezegd. Ja. En iets specifieker, in wat voor opzicht zouden we dat kunnen terugzien? Nou goed, ik denk dat ik mijn interesse ook zo heel breed. Als het gaat over natuurlijk samenleving vind ik heel belangrijk. Ja. Maar als ik me moet verdiepen over bijvoorbeeld ook een onderwerp die wij behandelen over PFAS, dan duik ik daar ook gerust in. Nu is er altijd, en dat zal ook altijd wel zo blijven, een kloof tussen de politiek en de burger. Ja. Hoe denk jij die kloof kleiner te kunnen maken? Nou ja,
in principe is voor mij die kloof er niet. Omdat ik gewoon... ik ben de burger. Ik sta in de samenleving. En ik zie wat er gebeurt. Dus die kloof die is er voor mij niet. Maar om die duidelijk te maken bij de inwoners. Van bij iedereen. Ja, dat is gewoon in gesprek blijven gaan. Dus dat zou mijn aandeel zijn. Ja. Vind je dat jammer dat er zo'n kloof is tussen de politiek en de burger? Ja, vind ik wel. Maar ik denk ook dat vooral de jeugd een beetje meer interesse mag gaan tonen. Ook deze politiek. Ja, goed bijvoorbeeld. Dus niet alleen de landelijke verkiezingen. Maar zeker deze verkiezingen zijn ook belangrijk omdat het gaat over de stad waar ze wonen. Hoe denk jij dat je de jeugd daar meer bij kunt betrekken? Meer informatie bieden op een makkelijkere wijze. Ze makkelijker bereiken door niet al te moeilijke woorden te gebruiken. De onderwerpen mogen wel moeilijk zijn. Maar het zeg maar basic te houden. Waardoor de interesse juist gewekt kan worden. En zeker ingaan op de zaken die ook voor hen spelen. Het is ook wel eens interessant om te vragen, wat ga je per se niet doen? Ja, dat is een goeie. Wat ik per se niet ga doen, is achter zaken staan waar ik niet achter sta of waar ik geen kennis over heb. Heb je daar een voorbeeld van? Nou ja, goed. Ik kan wel een voorbeeld noemen. Als het gaat over bijvoorbeeld het zwembad, waarin dan worden abonnementen verstrekt. En dan is de vraag, gaan we die wel of niet nog verstrekken? Of gaan wij helpen met vervoer, omdat deze gezinnen het al moeilijk hebben en dus een bus moeten pakken om naar het zwembad te kunnen? Als dan wordt gezegd, dat gaan we niet doen. Ja, dan vind ik dat wel lastig. Daar kan ik niet achter staan, omdat ik uit ervaring ook weet, dan heb je een abonnement, maar daar kun je geen gebruik van maken, want ik kan er niet naartoe. Nee. Dus dat is dan nog maar een heel simpel voorbeeld. Nee, maar goed. Wat gebeurt er met jou als je niet gekozen wordt? Zou ik dat wel jammer vinden, want ik denk wel dat ik een bijdrage zou kunnen leveren aan de mensen die voor mij kiezen. Maar dan weet ik zeker dat ze kiezen voor iemand anders in onze lijst die net zo goed is. Ja. Hanan, ik ga jou bedanken. Ik vond het een fijn gesprek. En ik zag aan jou dat je bent een bevlogen vertelster. Dus wat dat betreft, dank je wel voor je tijd en voor je komst hier zo naar de studio in Terneuzen van Omroep ZVL. En we wensen je heel veel succes